In deze bossen lag ooit het enige vliegveld in Hitlers Derde Rijk dat zich uitstrekte over 2 landen. Fliegerhorst Venlo was bijna 3000 voetbalvelden groot, had 3 start- en landingsbanen en beschikte over een wegennetwerk van bijna 50 kilometer. Ruim 70 jaar later is een groot gedeelte van dat alles verdwenen. Maar nog lang niet alles. Het vliegveld Venlo werd aangelegd vanaf eind 1940. Een groot deel daarvan lag op Nederlands grondgebied, vanuit de plaats waar al een vooroorlogs hulpvliegveld lag. Bijna 15.000 arbeiders hebben dat vliegveld aangelegd. Ja, de Duitsers die hebben dus heel veel tijd en moeite gestoken in de aanleg van dit vliegveld. Het vliegveld vervulde een belangrijke rol in de verdediging van het Duitse Ruhrgebied. En daar zijn hier de restanten nog van te vinden. Om die verdediging te kunnen leiden werden nachtjagers vanuit de verkeerstoren en de naastgelegen bevelsbunker op pad gestuurd om geallieerde bommenwerpers uit de lucht te halen. Beide gebouwen zijn bewaard gebleven en dienen al 25 jaar als recreatiegebied voor klimmers. Het vliegveld werd volledig gecamoufleerd. De start- en landingsbanen die waren in natuurkleur geschilderd, zodat ze volledig opgingen in het landschap. En deze commandobunker die was voorzien van een dak. En de muren die waren beschilderd met ramen en deuren, zodat het allemaal boerderij leek. Hier zie je nog de restanten van die rode verf waarmee de bunker beschilderd was. Het vliegveld kende natuurlijk heel veel gebouwen, met name onderkomens, maar er waren ook 99 hangars. En dit is bijzonder, het is een boerderijtype hangar. Dit exemplaar is gebruikt voor het nieuwe raketvliegtuig, de Messerschmitt 163 Comet. Een Wunderwaffe, zoals de Duitsers het noemden, voor onderscheppingen overdag. Fliegerhorst werd vooral gebruikt om het luchtruim van de Duitsers te verdedigen. Toch werd het vliegveld ook diverse keren doelwit van geallieerde luchtaanvallen. Met alle risico's van dien voor de bevolking rondom het vliegveld. Langs de weg vind je nog her en der op het vliegveld schuilbunkers uit de tijd van de oorlog, waar de bevolking schuilen kon tegen de luchtaanvallen. Want het vliegveld was ook regelmatig doelwit van bombardementen. En dit is zo'n schuilkelder, verscholen tussen het groen. En bijna iedereen die er fietst er voorbij zonder te weten dat hij nog in de kelder ligt. Op Fliegerhorst Venlo werden vele bombardementen uitgevoerd. Ondanks het feit dat het oorlogsverloop voor de Duitsers steeds slechter werd, hielden velen van hen toch hoop op een goed einde. En dat kwam mede door een ander Wunderwaffe dat zich ook in Venlo bevond. We staan hier tussen de brokstukken van een zeer bijzonder gebouw op een plaats waar eigenlijk nooit iemand komt. En dat is het Bundeswehrdepot aan de Duitse zijde met een heel bijzonder wapen wat hier werd gebruikt. Op deze plaats stonden de V1's. De V1's, een Duitse Wunderwaffe, moest het kompas worden afgesteld. En daarvoor is deze uitsparing in de vloer, daar lagen meetlatjes in en zo werden de kompassen afgesteld. Die V1 werd onder de vleugel van een bommenwerper gehangen. En die bommenwerper bracht die V1 naar Engeland toe om daar dood en verderf te zaaien. Ook deze Wunderwaffe heeft gelukkig niet de overwinning voor Hitler-Duitsland gebracht.